de berg woont een meneertje dat zijn dagen doorbrengt in een leunstoel voor het raam. Huis, kozijn, stoel, man erin, alles is bruin. Als je goed kijkt, zie je dat hij zwaait. Dan komt in het sepia een schaduw omhoog en denk je, God, hij leeft nog. Vandaag stond hij opeens zijn gazonnetje te knippen. Ook dat was bruin verkleurd. Droog, hè, zei ik. Hij knikte naar mijn jurk. Valt niet mee, toch? Helemaal alleen, zei hij. Ik weet, u woont in het huis van Nakken. Nakken was de vroegere eigenaar van mijn huis. Na hem kwamen nog anderen, maar Nakken woonde er minstens een eeuw, dus dan is het van hem. Zeker omdat ik Hollander ben, zoals al mijn naaste buren. Die wonen niet in hun eigen huizen, maar in die van Nakken, van de Heide, Poet, voorgoed. En dit is allemaal van u, zei ik onnozel, dat is toch mooi? Op zijn gezicht, met zijn tuintje hopeloos verschroeid, ging verbijstering over in woede. Mooi, 85 jaar heb ik hier gewerkt, aan het huis, op het land. We beulden ons af, maar verdienden geen cent. Wat koop je dan voor dat uitzicht? Klerenhuis, oude meuk, dat is het. Waarom is hij er dan zo'n 90 jaar blijven wonen? Waarom bleef hij hangen in een huis dat hem zijn rug heeft gekost? Waarschijnlijk is dat achterstuk later door zijn vader voor hem bijgebouwd. Verhuizen deed je niet. Ook niet als je uit huis ging. Je zette iets neer op een stuk grond en elke keer als je een koe verkocht, bouwde je er iets aan vast. Als je de tijd was gegund, lukte het om het hele vierkant rond een binnenplaats af te bouwen, zodat je je leven kon afsluiten met een poort. Ik verhuis heel vaak. Die tik heb ik van mijn vader meegekregen. Dan waren de dozen nog niet uitgepakt of zat hij alweer in de woonbode te zoeken. Elke keer als je verhuist, kun je opnieuw beginnen. Met die dozen, maar ook met verkennen, kennis maken. Even lijkt het alsof je iets anders bent geworden. Want dat huis, dat ben jij. Misschien moet ik me er toch bij neerleggen, bij dit huis. Over de heerlijke leemuren strijken en ermee instemmen dat ik dit ben, voortaan. Maar o wee, als een beide hand wicht me komt vertellen hoe mooi ik woon. Ik zal naar buiten komen in een stofwolk, haar wegjagen met knarsende stem en kromgetrokken klauw.